Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de volgende Extra een beerput is geopend. Tenminste, zo lijkt het. In het hoofdredactioneel commentaar van de Extra vandaag gaat het over klassenjustitie of een diep gewortelde beerput. Het gaat om de discussie over de situatie bij de Belastingdienst, over de ruzie tussen de minister van Financiën, die inmiddels is opgestapt, en het hoofd van de Belastingdienst. De vergadering in het parlement over de SOAP-rapporten die gekeken hebben naar de Belastingdienst. Het gaat over heel veel en er lijkt heel veel niet naar boven te komen. En de Extra stelt vooral ook heel veel vragen. De rapporten die nu opeens op tafel liggen, waar nu opeens over wordt geschreven, waarop nu opeens wordt gezegd dat het hoofd van de Belastingdienst niet goed zou hebben gefunctioneerd, liggen al een jaar geleden, sinds een jaar op tafel. Waarom is daar niks mee gedaan? Waarom hebben de 21 volksvertegenwoordigers hier niks over gezegd? Waarom is er zoveel angst? Wat is er aan de hand op Curaçao? Dat is de vraag die in het hoofdredactioneel commentaar wordt gesteld. En tegelijkertijd wordt ook een oplossing geboden over de vele discussies over wat er mis is met onze Belastingdienst. Wat er mis is tussen de Belastingdienst en de voormalige minister van Financiën. En de Extra schrijft, er is intussen een volk verdeeld geraakt. Maar geen enkel debat is nog gezond als meningsverschillen meteen vijandigheid betekenen. Dus laten we er zo goed mogelijk met elkaar als bevolking over spreken. Al dus de Extra vandaag in hun hoofdredactioneel commentaar. Situatie rond SOAB kan schandaal van de eeuw veroorzaken. Dat werd gisteren gezegd in het parlement. De fracties van de PNP en MAN-PIN hebben tijdens de behandeling van de begroting 2026 in de Centrale Commissie van het parlement harde kritiek geuit op het overheidsaccountantsbureau SOAB. Parlementsleden Sheldry Osepa en Suzika Media Reumer hebben heel veel vragen gesteld over het feit dat de begroting van deze instelling inmiddels 22 miljoen gulden bedraagt. Om een idee te geven, in 2010 ging het nog om 6 miljoen gulden. De parlementariërs willen dat er meer inzicht komt in het werk van de overheidsaccountantsbureau. Juist nu er ook in de afgelopen periode allemaal rapporten zijn verschenen waar er heel veel over gesproken wordt. De voormalig minister-president en huidig parlementariër Suzika Media Reumer stelt dat SOAB de financiën van de overheid moet controleren, maar dat dezelfde instelling ook betrokken is bij de Belastingdienst en bij de ambulancedienst. Volgens de Camelia Reumer is dit niet hoe het geregeld zou moeten worden. En zij wil meer weten hoeveel consultants SOAB inhuurt, wat voor soort consultants het zijn en welk werk zij precies uitvoeren. Javier Silvania is officieel statenlid. Dat gebeurde gisteren. Bij de vergadering van het parlement werd eerst een commissie ingesteld die de geloofsbrieven controleerde van Silvania. Daarna ging hij naar de gouverneur en hij is beëdigd en hij kreeg gezelschap van de parlementariërs van de MFK, ook van ministers. Minister-president Pisas was er. Gezamenlijk stonden ze ook de pers te woord. En daarop blijkt dat er niet veel sprake is van een ruzie tussen Silvania en de MFK. Niettemin heeft hij natuurlijk wel vorige week zijn ontslag ingediend nadat een gesprek tussen hem en de hoofd van de Belastingdienst, Alfonso Trona, publiek werd. En zoals net gemeld is daar nog heel veel discussie over alles wat er toen gezegd is en wat dat nog kan betekenen voor Curaçao. Attractie voor toeristen. Minister-president Pik Pisas was zoals gezegd gisteren op Fort Amsterdam. Hij was daar bij de beëdiging van Javier Silvania als statenlid. En er waren ook toeristen die komen vaak naar Fort Amsterdam, waarbij ze op het plein uitleg geven over de gebouwen en hun geschiedenis. Maar de minister-president die kwam even persoonlijk kennis maken met de toeristen. Pisas nam de tijd om hen welkom te heten, maakte een praatje, poseerde voor enkele foto's en vervolgde daarna zijn weg. Onder alle omstandigheden die er zijn, heeft Pisas altijd tijd en ruimte in zijn agenda voor zulke soort zaken.
En we waren er toevallig en hadden de volgende foto's. Weersituatie niet in de hand, niet in onze hand. Dat zegt minister-president Kilmar Pik-Pisas over het feit dat maandagavond was besloten om de scholen op dinsdag te sluiten vanwege het weer. Maar op dinsdag was er helemaal geen slecht weer. Maar het zag er naar uit dat het mogelijk een hele vervelende situatie zou kunnen opleveren met heel veel regen en wind. En om problemen te voorkomen bij mogelijke overstromingen, verkeersproblemen te vermijden en kinderen te beschermen, was besloten de scholen dicht te doen. Dat het uiteindelijk niet nodig bleek, dat is jammer achteraf, maar de minister-president benadrukte liever voorzichtig te zijn dan spijt te hebben achteraf. Hij benadrukte volgens hem opnieuw dat het weer onvoorspelbaar is. Opnieuw meldingen van kogelregen. Gisteravond rond 11:30 ontving de politiecentrale, ik zeg gisteravond, maar dat is dinsdagavond, rond 11:30 ontving de politiecentrale meerdere meldingen van een schietpartij op de President Romero Betancourt Boulevard. De politie ging natuurlijk meteen de situatie opnemen en er lagen een grote hoeveelheid hulzen op de weg, evenals 2 voertuigen met kogelgaten. Dat was allemaal in de buurt van de Versaillesweg, een straat die daar in de buurt ligt. De politie sloot een groot gebied af, er werd onderzoek gedaan. Ook moest de politie naar de Alto Vista-weg, eveneens in de buurt, waar nog 2 hulzen ellingvogel werden gevonden en een voertuig kogelinslagen bleken te hebben. Het is niet de eerste keer dat dergelijke kogelregens op Curaçao voorkomen. En het lijkt volgens de krant of het ook alleen maar toeneemt, het vuurwapengeweld. De krant doet ook een beroep om daar harder tegen op te treden. Want er zijn natuurlijk veel gerichte acties tegen wapenbezit. Maar dit soort zaken zorgen voor heel veel onrust in de samenleving. 4 jaar cel voor overval op Truckee Pang. Dat heeft de 21-jarige Medrik A. gisteren gekregen. Hij werd veroordeeld tot 4 jaar gevangenisstraf. Plus de uitvoering van een voorwaardelijke straf van 2 jaar die al boven zijn hoofd hing. Hij wordt ervan beschuldigd en volgens de rechter is het ook bewezen dat hij op 3 april Truckee Pang de Don heeft overvallen. In totaal 3 mannen met bedekte gezichten zouden de Truckee Pang binnen zijn gegaan en ze hebben geld meegenomen en ook een fles waarin klanten fooien achterlieten. De man ontkende dat hij erbij betrokken was, maar er waren heel veel getuigen die aangaven dat hij daadwerkelijk wel betrokken was. En ook zijn excuus dat hij gewoon mensen een lift gaf, was volgens de rechter niet geloofwaardig. En daarom is hij veroordeeld tot 4 jaar celstraf, terwijl er 5 jaar was geëist. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons.
Zoals we gisteren al melden in Extra Journaal had Bonaire te kampen met een blackout op woensdagochtend. En gisteren gaf de elektriciteitsbedrijf WEB een persconferentie daarover. De blackout ontstond in de vroege ochtenduren. Een moment waarop de stroomvraag relatief laag is. Volgens WEB ging het ook niet om een tekort aan capaciteit, maar om een technische onbalans, een disbalans in het systeem. Daardoor schakelde de beveiliging automatisch uit om het netwerk te beschermen. En volgens de directeur van WEB is het dus dat de reden van de blackout. Hij gaf aan dat WEB voortdurend werkt aan het optimaliseren van de transportlijnen en beveiligingssystemen, zodat de kans op toekomstige storingen verder afneemt. Verder adviseerde de directeur bewoners om elektrische apparatuur los te koppelen tijdens stroomschommelingen om schade te voorkomen. En Melissa neemt verder aan kracht toe. Dat is natuurlijk de situatie rond de tropische storm Melissa. Die hangt nu midden in het Caribisch gebied. En vanuit alle landen en eilanden in het Caribisch gebied wordt ernaar gekeken. En het lijkt erop dat hij aanstaande vrijdag de orkaankracht kan hebben bereikt. Maar het gaat heel traag, het gaat heel langzaam. Er zijn nog geen waarschuwingen of stormwachten van kracht voor bijvoorbeeld Aruba of de Curaçao of Bonaire. Maar de situatie wordt overal nauwlettend in de gaten gehouden door de regionale meteorologische diensten. En wij houden u ook in de gaten. Melissa beweegt namelijk zeer langzaam met een snelheid van slechts 4 kilometer per uur. Maar de gevaren bedreigen natuurlijk wel dat het kan uitgroeien tot een orkaan en daardoor flink kan laten waaien en regenen. Er is een wandeltocht voor vaders en kinderen op Curaçao. Die wordt op 16 november georganiseerd. De Caminata You Itata. Het is een wandelmars van Child First Foundation, die het belang van vaderschap en ouderlijke betrokkenheid viert. En dat gaat langs de iconische bruggen van Willemstad. En die bruggen staan natuurlijk symbool voor de verbinding tussen vader en kind. Tijdens de mars zullen er bijdragen van diverse kunstenaars langs de route te zien zijn. Dan gaan we nu naar een interview met Lodi Hensen. Hij is van iSecurity en hij spreekt vanmiddag op de Dutch Caribbean Cyber Conference. We hebben eerder dit jaar te maken gehad met een situatie waarbij de Belastingdienst werd gehackt. Het zorgde voor veel commotie van hoe veilig zijn onze systemen. Nou, onder meer daar gaat het over. En Lodi Hensen is in Nederland een expert op het gebied van cybersecurity. Hij was ook ingeschakeld om te helpen bij het oplossen van de problemen bij de Belastingdienst, hoewel hij daar weinig over kan zeggen. Maar we spraken hem en we vroegen hem alles over cybersecurity en de gevaren voor Curaçao. Lodi Hensen, welkom. Jij bent VP Security Operations bij iSecurity. En je bent op Curaçao in verband met de Dutch Caribbean Cyber Conference. Die wordt donderdag gehouden. Vandaag wordt die gehouden in Curaçao. Op Curaçao, daar ben je speciaal voor gekomen. En we hebben al vaker over iSecurity gehoord, omdat er recentelijk bij Curaçao allemaal zaken aan de gang zijn. Daar wilde ik even met je over spreken. Maar op de eerste plaats, welkom. Ja, bedankt. Leuk om hier te zijn. Goed zo. iSecurity was betrokken, hebben wij in de media gelezen, bij een incident dat op Curaçao heel veel aandacht kreeg. Namelijk het hacken van de Belastingdienst. Dat weten we omdat de minister van Financiën zelf zei dat er gehackt was, dat er ransom software was. Wat kun jij zeggen over de betrokkenheid van iSecurity daarbij? Nou, eigenlijk wat u net omschreef is het enige waar wij wat over kunnen zeggen. En verder doen wij geen uitspraken over waar wij wel of niet bij betrokken zijn. Maar dat ze jullie zoeken en dat jullie hulp inroepen, betekent aan dat jullie op een hoog niveau hiermee bezig zijn. Ja, wij helpen inderdaad vooral in Europa, maar ook op het Caribisch gebied diverse ondernemingen. Waar we ons vooral focussen op het beschermen, dus het proactief beschermen. Maar ook het reageren op cyberincidenten als ze plaatsvinden. En dat doen we inderdaad op een heel hoog niveau met de beste experts ter wereld. Want je vecht eigenlijk, simpel gezegd, tegen andere experts die het op een verkeerde manier gebruiken. Precies, dus het is een kat-en-muisspel. Een soort schaken op hoog niveau, zeg maar. Ja. En er zijn altijd wel meer die het kwaad willen doen dan dat er mensen zijn die het goed willen doen, helaas. Dus we hebben heel veel wat op ons afkomt. iSecurity was al eerder betrokken bij ook een incident bij Aqualectra, maar dat is al enige tijd geleden, volgens mij een jaar of 2. Dit van de Belastingdienst heeft heel veel aandacht gekregen. Heel veel mensen op Curaçao realiseren van,
die gegevens zijn niet zo makkelijk inzichtelijk. Is dat, zijn wij daar uniek in of is dat over de hele wereld zo'n issue? Nee, dat is over de hele wereld een issue. Als je vooral naar cybercriminelen kijkt, die schieten eigenlijk met hagel. Hè? Dus die gaan niet loskijken bij welk bedrijf ze willen binnenkomen. Wel Curaçao en niet Aruba. Precies. Nee, die zien dan heel veel deurtjes openstaan op waarschijnlijk het heel Caribisch gebied. En die gaan vanaf daar ook gewoon kijken van hoe makkelijk kan ik daar uiteindelijk binnenkomen. Ik kan je vertellen dat als je inderdaad naar het Caribisch gebied kijkt, dat er nog heel veel gebruik gemaakt wordt van verouderde apparaten, verouderde software. Wat inherent ook kan zorgen voor een hack. En misschien is een bedrijf al gehackt. Wij zien bijvoorbeeld 1 op de 20 bedrijven die wij aansluiten op onze systemen, die zijn al gehackt, zonder dat ze het zelf wisten. Dus dat is dus ook heel aannemelijk dat dat hier net zo... zo is. Ja. Dus het is een wereldwijd gigantisch probleem. Maar wat kun je eraan doen als een relatief klein eiland? Moeten we samenwerken of moet elk bedrijf voor zichzelf gewoon zo goed mogelijk de deurtjes dicht houden? Nou, ik denk dat het belangrijk is dat je gewoon weet dat er ook heel veel kennis gedeeld wordt. Hè? Dus ook het event waar ik spreek, zal ik in ieder geval ook veel informatie delen over hoe je jezelf zou kunnen beschermen. En dat het dus echt niet zo is dat we te maken hebben met allemaal autonome aanvallen en allemaal hele moeilijke AI-achtige zaken. Maar dat de hackers eigenlijk gewoon heel lui zijn en dus gewoon met hagel schieten. En dus gewoon voor al die kwetsbare apparaten aan de buitenkant gaan. Dus ik denk dat iedereen zich niet als uniek hoeft te beschouwen. Maar dat je dus vooral moet zorgen dat je dus, als er wat gebeurt, dat je dus weet dat je bij partijen kan aankloppen. Die dat dus ook 24/7 in de gaten kunnen houden. Wat wij onder andere doen. Er zijn ook andere partijen. En ook dus dat je waakzaam moet zijn met wat je allemaal aan het internet hebt aangesloten. En dat dus wellicht ook een hele makkelijke weg naar binnen kan zijn. Maar moet de overheid daar meer een rol in spelen? Het is heel goed als de overheid daar ook een rol in speelt. Hè? Dus door dat gewoon meer bekend te maken dat ook dat probleem er is. Dat er misschien ook gewoon wordt gewerkt met bepaalde partijen die wellicht door de overheid ook worden aangekaart als van die zijn betrouwbaar. Ja. Dat gebeurt bijvoorbeeld in Nederland en ook in Duitsland. Er zijn bepaalde initiatieven waar je gewoon een lijst met cybersecurity bedrijven hebt van die kan je inschakelen als je dit probleem hebt. Dus ik denk dat als de overheid dat hier in dit gebied ook meer zou doen, dat dat wellicht ook de ondernemingen, maar misschien ook de burgers beter kan helpen. Moeten mensen bezorgd zijn? Ja, zeker. Het is iets wat je niet direct ziet. Het is niet als een brand waar je dan ziet dat er vlammen zijn en dat je rook ruikt. Het is vaak niet tastbaar. Dat wat ik net aangaf, de 1 op de 20 bedrijven die eigenlijk al aangevallen zijn en succesvol zijn gehackt, die wij aansluiten, die wisten dat daarvoor niet. Ik heb het meegemaakt dat ondernemingen gewoon al bijna een jaar getroffen waren. Wow. Zonder dat ze het wisten. Maar het stond nog niet in de brand. Maar de tussentijd verdwenen wel langzaam data. Ja, het kon wel. Ja. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws. President Maduro van Venezuela zegt dat het land 5000 Russische luchtafweerraketten heeft om Amerika tegen te gaan. Dat verklaarde hij gisteren naar aanleiding van de spanningen tussen Amerika en Venezuela. Washington heeft stealth gevechtsvliegtuigen en marineschepen ingezet in het Caribisch gebied. Maar volgens Venezuela hebben ze ook heel veel materiaal, waaronder dus de 5000 Russische luchtafweerraketten, om eventuele aanvallen tegen te gaan. Volgens deskundigen zijn de regionale spanningen tussen Amerika en Venezuela, maar ook tussen Amerika en Colombia verder opgelopen. Colombia heeft namelijk zijn ambassadeur uit Washington teruggeroepen na een woordenwisseling tussen president Gustavo Petro en de Amerikaanse president Donald Trump. En Trump verklaarde woensdag dat de Amerikaanse inzet op zee daadwerkelijk heeft geleid tot minder drugsmokkel. Maar hij is nog niet klaar met en Venezuela en Colombia. Dus dat houden we voor u in de gaten. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.